Like a hell cut. Hey vriend, raak mij niet aan. Je gaat toch geen foto's nemen? Je bent toch niet zo verschut, man? Je gaat toch niet iemand zo kapot maken? Ja, het mag. Maar je kan zo lachen, maar je gaat iemand zo kapot maken. Stel je voor dat mijn moeder erop komt. Ja, dan moet je dat gewoon niet doen. Ja, je gaat toch iemand zo kapot maken? Jij bent jezelf kapot maken, hoor. Nee, ik ben mijzelf zeker aan het kapot maken, maar dat is aan mijzelf. Ik ruim alles weer op wanneer ik wegga. Maar je gaat iemand anders zo kapot willen maken. Dat is aan mij niet trek. Maar dat was een zitten, als je niet luistert, krijg je wel mee. Kijk, vriend, je gaat mij niet trekken, vriend. Je hebt geen zender van de GSD, broer. De eerste ben ik ook niet, ja. Hey, vriend, ik wil op politie bellen, broer. Nee, ik luister naar de politie, vriend. Niet? Nee, ik luister naar de politie, vriend. Heel lastig gedoe, ga je gewoon mee ook, ja. Ik ga zeker niet mee, want ik heb niks gedaan. Nee, maar als je niet luistert, ga je gewoon mee. Dan heb je gewoon scheid aan. Nee, ik ben gewoon heel rustig. Ik ben gewoon heel rustig, man. Heel goed, blijf gewoon zitten en hou je grote mond. Ik ben gewoon heel rustig, hoor. Gewoon dat je je misdraagt, man. Blijf even zitten, heb ik gezegd. Nee, ik ga omdraaien. Wat doe je allemaal? Zo blijf je zitten hoe je moet zitten. Broer, er is gooi mek! Ja, vriend, ik neem kankermoeder, kankertrek! Oké, dus je moet hem schouwen. Hé, jouw kankermoeder! Ja, je gaat er ook verbelediging in. Jouw kankermoeder! Ik begooi het op die kankercamera, kankertrek! Hé, vriend! Jullie weten, ik ben bang! Nee, dat is onvermoedelijk, hou staan! Hé, broer, ik kan niet lopen, kankertrek! Ik ga jouw kankermoeder, ik krijg een strooi mek!